Along our journey, everyone welcomed us with open arms. Saudi-Arabia is currently undergoing significant reforms, but change will take time and not happen overnight. It was a privilege to tour such a beautiful country. Westerse influencers, vloggers en studenten die Saoedi-Arabië als land van gastvrijheid en onbegrensde mogelijkheden presenteren. Wie de internationale media leest, heeft toch een wat ander beeld van het land. Maar Saoedi-Arabië heeft juist veel te bieden voor bezoekers. Dat vindt tenminste de organisatie Gateway KSA. Die zit achter deze reisprogramma's en hoogwaardig geproduceerde video's. De influencers krijgen op internet afkeurende reacties van sommigen. Een land dat zoveel kritiek krijgt van mensenrechtenorganisaties is geen plek die je op uitnodiging in het zonnetje gaat zetten, zo luidt het commentaar. Een blik op hun site leert dat Gateway KSA geleid wordt door de Nederlands-Australische Nelleke van Zandvoort. Waarom wil een Nederlandse vrouw Saoedi-Arabië in een ander daglicht zetten? We benaderen haar voor een gesprek via Skype. Ik heet Nelleke Kwispel en ik ben in Australië geboren, maar mijn ouders die zijn allebei Nederlands. Ik heb Gateway KSA opgericht en ik werk daar nu aan de laatste 4 jaar. Omdat Nederlands haar tweede taal is, spreekt ze tijdens het interview liever in het Engels. Ze ontmoette de Saoedische prins Turki Al Faisal en was na een bezoek aan het koninkrijk in de golfregio onder de indruk geraakt. Ze bedenkt het culturele uitwisselingsprogramma dat ze nu leidt. We're not about promoting Saudi Arabia as a tourism destination. We're really about creating first-hand experiences, connecting people with the country and connecting them with the local Saudis as well, and educating them about the country, about its social norms, its values, religion, and other such topics. I would say one of the most prevailing misconceptions is that around women. I've met with women from all cross-sections of society, and I would say they're extremely well educated, they're very intelligent and extremely capable. And I think what the Saudi women really need from the international community is not pity or sympathy, but actually respect. They are fighting for their rights, but they're doing it in their own way. And I would say there's a characteristic of many women in Saudi Arabia that has a calm inner strength. And I think that is something that we should respect. Er zijn tekenen van hervormingen in Saoedi-Arabië. Vrouwen mogen in tegenstelling tot voorheen vrij reizen en autorijden. Zijn die hervormingen betekenisvol? We vragen het aan Adam Kugel van Human Rights Watch. Well, I mean, look, the reforms that we've seen for Saudi women over the last year are incredibly impactful. They are the most significant changes regarding women's rights in Saudi Arabia that we've seen in probably a half century. And you know, they will meaningfully improve many women's lives and give them, you know, new rights to freedom of movement, as well as, you know, freedom to be employed and not face discrimination if these measures are adequately enforced. De rechten voor vrouwen mogen dan verbeterd zijn. Google zegt dat het land als het om mensenrechten gaat nog een lange weg te gaan heeft. If you look at what Saudi Arabia is trying to do, they're certainly following the UAE model, which is, you know, economic liberalization, social liberalization, but absolute political repression. You know, no freedom of expression, no ability to participate in government decision making, no ability to freely criticize government policies. And frankly, while we've seen these major reforms and steps forward for Saudi women, at the same time, you've seen the fact that many of the women who campaigned and pushed for these changes over the years are still, many of them, sitting in jail. And still on trial on ludicrous charges related to their rights activism. Besteedt het influencersprogramma van Zandvoort wel aandacht aan de rapporten van mensenrechtenorganisaties? Absolutely. We don't in any way try to deflect from the serious issues that exist in the country. We actually encourage our visitors to engage with those topics and to ask the local people about their opinions on these matters. It's not just a jolly around the country. They really are encouraged to engage and educate themselves on these matters. De website insider.com sprak met een aantal influencers die een trip naar Saoedi-Arabië maakten of kregen aangeboden. Sommigen weigerden dit uit principe.
Iemand die wel ging was Instagrammer Antoine Collat. Hij zegt dat hij alles mocht vragen. Ook over onderwerpen als de oorlog in Jemen en de verdwijning van journalist Jamal Khashoggi. Maar Gateway KSA wordt ondersteund door een aantal Saoedische staatsbedrijven en door prins Turki Al Faisal persoonlijk. Opereert het bureau dan wel onafhankelijk van het Koningshuis? Gateway KSA is an NGO. I am the predominant owner of Gateway KSA. It is independent from, I believe, from the government. Simply, I can't say completely because we have state-owned sponsors, including the telecommunications and the airline, who very graciously offer us their services. But we have no direct funding from the government whatsoever. And all decisions really are made by and within the organization by non-governmental individuals. Saoedi-Arabië wil haar deuren verder openen voor buitenlandse bezoekers. Het land gaat vanaf september nieuwe toeristenvisums verstrekken. Zo moeten straks ook niet-moslims de heilige stad Mekka kunnen bezoeken. In de kustgebieden wordt een aantal grote projecten gerealiseerd voor zowel binnen- als buitenlands toerisme. Het gaat onder andere om hotels, horeca en winkels. Langs de Rode Zee zou dan een soort autonoom gebied komen waar de strikte islamitische wetgeving van het land niet of in mindere mate zou gelden voor buitenlandse toeristen. Het is allemaal onderdeel van het plan Vision 2030 van kroonprins Mohammed bin Salman. Een plan waarbij het land minder afhankelijk moet worden van de olie-export. Het toerisme moet voor 10% gaan bijdragen aan het BBP van het land. Er moet in het zuidwesten zelfs een compleet nieuwe stad genaamd Neom verrijzen. En net buiten hoofdstad Riyadh dit attractiepark. I think it's great to do cultural exchanges. I think it's terrific to have people learn about each other's ideas and cultures. The current Saudi leadership does want to socially liberalize, but as Human Rights Watch, we wouldn't really take a position on any issue that doesn't specifically touch on fundamental human rights. So I think it would be fine for the Saudi authorities to allow that. But again, women may be able to drink or wear bathing suits, but they certainly would not be allowed to freely discuss religion and politics in Saudi Arabia. The country is changing very rapidly. The first time I visited Saudi Arabia was about 5 years ago, and the transformation that's taken place in that time is really phenomenal. And I'm excited to see what's going to happen in the next 10, 20 years. Het land bezoeken brengt wel wat veiligheidsrisico's met zich mee. Het ministerie van Buitenlandse Zaken adviseert Nederlandse toeristen waakzaam te zijn voor terrorisme van bijvoorbeeld IS. Afgeraden wordt om het grensgebied met Jemen te bezoeken vanwege de burgeroorlog die daar woedt. In die oorlog is Saoedi-Arabië ook een van de strijdende partijen.